We sjoggen naar een video van de Frieske vlogger. Ga stop nou of niet? Die zit nou op opnemen. Die zit nou op opnemen. Nou, dan geven we weer op nee. Beste mensen, tegentank, dat je maar even sjoggen naar de Frieske vlogger. Het gaat even door, maar hier ben ik bij mij een nieuwe video. We beginnen even denken, want ik zou deze hele week al een rotzooi lezen hier achter uw kantoor. En dan wil ik eens even beginnen. Want je kennen me, als er een rotzooi is, dan ben ik erbij. Oh, jasses. Gadverdamme. Nou, die kan ik wel opdrinken, kent hè? Gadverdamme, sis. Het is een beetje vies uit. Het ziet er ook wel een mut, man, dat spel. Ik gooi het hier even in de bak, denk je. Er zit een vuil container aan het. Zo, huppakee, eens even zien. Zo achter uw kantoor. Zo maar dat ding. Ken je wat in? Wat is dit? Nee, dit is papier. Alleen papier en kartonnen dozen uitvouwen. Maar zo, hier zit dus heel veel rotzooi. Dus misschien kan het je gewoon bij. Hè? Ik bedoel, als dit zo is, dan denk ik van ja. Je kan er wat meer rotzooi bij. Zeg je het vaak? Hè? Als rotzooi leidt, dan komt er alleen maar meer rotzooi bij. Dus zeg maar gewoon, je laat ik gewoon een blikje. Dan leg ik gewoon hier bij dit blikje erbij. Zo, huppakee. Wat lijkt hier al, ja, jongen. Jezus. En nog wat printer in elk geval, als je lezen. Dit is een mooie DeskJet. HP All-in-One. Is dit? En hier een machine. Een oventje. Een klein oventje leidt je nog. Mocht je nou een pizzatje bakken willen, hoor. Hier leidt nog een mooi oventje. Ik zie trouwens wat te denken. Ik registreer vaak dingen. Misschien is het ook een keer goed om een keer wat op te roemen. Dat ik denk van, goh. Misschien is het best wel goed om je beste beentje voor te zetten. Van roemen ze ik eens een keer wat op. Maar goed, ik zie het even de share. Nou zoek je een hele mooie DVD. Zoek je maar ja, maak je nog maar. Ik hier een keer mofjes gekocht, hè, om erin te. En zien om te filmen. Want ik vind het een beetje raar om hier nog met mijn bleerte handje weer in om te griemen. Je laat een knuffeltje. Ik ben joh, nou, ik weet niet in om zitten te rotzooi eigenlijk. Hoe vreemd dat het je zo leidt, hè? Dat het je zo delgooid is. Ik zoek naar weten waarom zou je zo delgooid wezen. Net wie hetzelfde laatst met die vriezer, hè? Die niet aan onze kant van het dik staat. Dan denk ik van, hoe kan dat nou? Waarom leidt dat daar? Geweldig. Ik ga inmiddels een mof van kantoor halen. Om even te zien, want ik ben zo nieuwsgierig nou wat voor DVD zit je nou in die doos. Ik wil net een door hoop halen, want het is al niet een dikke band natuurlijk. Als ik een keer in begin te green met een rotzooi, dan hebben we er natuurlijk net beter van. Zo, je leidt dus een DVD. Ik weet niet of het machine kent, zo. Zo, dat leidt er. Zus hem? Nee. Nee? Nee. Zo'n spultje bij, dat ken ik, hè? Wat een bende, joh. Waar klopt het hier nog zo del? Zus hem eens pakken? Ik pak hem, ja? Zo, nu is het zo. Ja, het is een DVD. Het is Saphir Blau. In Duits. Teil 2 der Bestseller-Trilogie. Saphir Blau. Liebe geht durch alle Zeiten. Duits, hé. Misschien wel een Duitser. Tja. Wat kan we hier nog weer worden, denk ik. Wat kan we hier nog weer? Is het een Duitser, dat denk ik? Zou een Duitser wezen? Ja, ik weet het ook niet, jongen. Ik ga net zoals sinds van vanochtend om nog veel in om te griemen. Doe wel? Nee. Doe maar een stuk, ik kan wel wisselen. Dat stond eigenlijk om griemst. Nee? Dat jassen lees er nog, hé. Nou, ik vind die doodboy, joh. De vieze bende. Gadver. Ja. Nou, mooi man. Nee? Wat een troep, man, hè? Ratzooi. Want het oventje, check. Ik denk dat het oventje toen je krijgt kamer weer een heel raar oventje, denk ik, hè? Is het mooi? Zullen we zien? Wat erin zit? Nee, dat is een. Ach, nou ja, dat gaat mis. Waar probeert er nou bier op te warmen in de oven? Dat doe je dan net. Ah, het oventje weer net zo heel crazy. Ik het toch besjogen. Ik denk dat er heel veel rotzooi in ligt. Die stil ik op. Ja, dat ken het. Bier ken het op 180 graden. Dat snap je toch wel. Jongen, ik draai overal in 100. Dat denk er op bier op 180 graden. Dat is net goed.
Dat zit ik in die flesjes, hè. Er zit 6 tot 8 graden. Dan wil ik het meteen, ja. Ik snap wel dat het speel voortgang is, ja. Wat is dit nou? Ja, dit is... Wat is dit nou dan? Oh, had ik hier had even een baapje erbij hoor. Hou je daar, meneer? Is dit goed van jou? Huh? Is dit goed van jou? Nee, gelukkig niet. Nee. Wat een bende, hè? Altijd hier. Altijd. Ja. Hoe zou het nog wij komen tegen? Zou je dat je gewoon de Delgoord had? Nou, ja, ik bedoel, dat zijn scharrelaars die allemaal dingen zoeken. Dus, want boven is er ook een hele stapel. Boven, oh, hier in het gebouw. Ja. Ja, zo ja. Ongelooflijk. Dus, maar, Ja. nou, allemaal doodproblemen, hè, mensen. Ja, ik denk het, ja. Nou ja, ik zit even te zien. Ik denk even zien wat er al hier tussen leidt, dat er nou bruikbaar is. Nou ja, bruikbaar weet ik niet. Nee, maar dit is even een opruiming, want de fietsen ook, die zijn net weggehaald. Dus was organisatorisch niet zo best. Nou, ik zal even zitten zien wat je... Wat ga je hier nou dan? Wat is het van een fiets? Ja, klopt. Je snel fiets repareren. Nee, ook alleen onderdelen pakken. Oh, zo. Oh, ja. Dus we sleutelen. Ja, je bril is gewoon weekend heel meer. Je bril is heel meer gehoord. Ja. Aangevallen door iemand. Ja, serieus? Ja, hier? Ja, er is een gebiedsverbod binnenin, verboden toegang voor onbevoegden. Dus ik ging naar binnen. Iemand die ging illegaal naar binnen. Dus die belde en daar was geen reactie op. De deur wordt niet elektrisch geopend. Ik zeg tegen hem, je komt er niet in. Wat staat er verboden toegang? Nou, ik word direct aangevallen. Ja, hè? Weet je. En die man, jonge kerel, begint direct mij te timmeren. Ik heb me gewaarschuwd ook al. Van, ik bel de politie op. Want jij mag hier niet zijn. We hebben zoveel rotzooi hier. Dus ik had de politie 112 aan de lijn. En met de andere hand kon ik alleen met één hand dus verdedigen. Oh. Dus mijn hand behoorlijk, mijn handen, schouders, alles aan puin geslagen. Jeetje, joh. Maar dat is ook laatst hier ook. Kwam ik met een nieuwe gereedschapkoffer. Met een boormachine. Ik kwam net van Lidl, net gekocht. Ik leg hem hier neer binnen. En die jongens hadden gezien dat ik 5 tassen bij me had. Ik ging hier voor de deur staan toen iemand naar binnen ging. En men zei, die nieuwe splinternieuwe gereedschap, direct weg. Ja, hè, wat heftig. Maar bent u hier dan al, hoe bent u hier zo dan? Hoe slaapt u hier s'nachts? Ik heb zelf een studio hier. Dus dat is een onderdeel van crisisopvang is dat eigenlijk een stap verder. Dus in een latere fase dan hebben wij als tussenoplossing dat wij nog niet via een woningbouw iets kunnen krijgen, omdat wij nog dingen moeten afregelen. Ja, op die manier. Ja. Ja, dan komt je van alles natuurlijk hier, hè, qua meesken. Dat is nachtopvang en noem maar op. Ja, een heleboel tuig. Ja, dat weet ik niet meer, ja. Ja, nee, je wordt gezegd, jullie krijgen aangeboden een drugsvrije ruimte. Nou ja. 85% gebruiken harddrugs. Drugsgerelateerde problematiek wezen, ja. En van wat voor iets zijn jullie? Ik ga een YouTube-kanaal, heet de Friese Vlogger. Oké. Ja, en ik vreeg de meest vaak wat op straat. Ik zie eigenlijk vooral wat er op straat gebeurt. Oké, goed. Dus ik neem wat op straat, ik praat met mensen op straat. Maar van alles en nog wat. Oké. Dus dat waren er wat. Ja. Nee, is leuk. Ja, toch? Ja. Ik zei het lezen en ik denk, nou, ik weet niet wat je er al hier aan de hand is, maar wat een troep al, ja. Maar goed, ik ken er echt heel veel wiers uit worden. Vaak is het wel interessant om natuurlijk uit jou ontzettend binnen een rotzooi van, wat voor rotzooi ligt wat voor persoon had dit West die je die rotzooi gegooid had. Hè? Dan zie je wat dingen, sommige dingen wat kenmerken en denk van, want ik zei bijvoorbeeld in de lijn Duitse DVD, ook denk van, misschien weer het Duitser. Nee, dat niet. Er wordt veel gestruind. Ja. Dus dat is het. Maar ik moet zo weer vandoor. Ja, joh, maar de vertrouw, dan zie je dat ik ook vertrouw.
Ik weet het net, jongen. Ik kan wel eens omgrieven, maar wat voor zin had het al, ja. Oh, je leest er gewoon bij. Ja, ik heb net er vandaan gehaald wat ik nodig had. Ja, zei je. Oh, dat is kent ik, hè. Dan haal steeds wat bij en dan luister je letter weer om. Zo wil ik dat dus. Oh, dat snapte ik helemaal net, joh. Toen was ik me eerst zien van, hé, luister wat bij wat ik broeken ken. Dan neemt dat mij. Dan helst dat geen er was broekenkast en dat was net beneden gaat. Dat luister weer om. Nou, dat is toch fantastisch, hè? Nou ja, ik weet net, jongen. Ik had net het idee dat ik hier heel veel vrienden heb. Ik ben maar toch op een manier loopt het me toch echt wel weer. Dat ik denk van, ik word erin zien. Maar ik vind ik weer te vies. Weet je, ik ren met een mofke. Ik zoek al haast mezelf trouwens, samen met een mof en samen naar de neus. Maar ja, ik denk, god, dat mag ik net doen. Dat vind je. Zie je lezen, zo hier nou zo. Ja, ik zei eens, ik vind dat net schiet. Maar zo, hier lijkt bijvoorbeeld hier. Zo wat is je, zo. Wat is je? Ja, wat zus toe? Wat ben dat? Wat ben dat? Hoe je wat binnen? Nee. Zus dat net? Aha, ja. Aha, ja. Ah, de jasses. Ja, heel vieze, verrotte aha. Zo, zie je gewoon een vinger gaat, zo. Zie je gewoon een vinger. Dus je mag net. Huh? Oh, zo, ja, meest mijn tafel, joh. Oh, sla het dat? Zo, hier komen we meestal op een tafel zetten. Hier. Dat is toch wat? Dat is zo van handel hier al, ja. Ik zei al, maar dan ging ik met Koningsdag, dan ging je gewoon. Dan ging ik gewoon extra in mijn handelseren, hè? Denk ook met vallen. Nou ja, we gaan dus nog even in de aanval zitten griem. Dat lijkt net heel veel bijzonders bij, behalve een Duitse DVD. Vond je nog een leuke video, dan een toem omheen. Moest me eerst en abonneer je dan op de Friese Vlogger en tot de volgende keer weer.